Alice, waar komen al die redens bij? Deze hier ik nou op zolder lees. Die heb ik vroeger zelf ook nog opgericht. En deze? Die ben speciaal voor mij maken. Een heel creatief persoon. Zelfbouwde redens. Ja, En deze? En deze komt ook van zolder. En deze? Van de vriendin. Bij mij ligt in stof ergens. Net te vinden. Niet te vinden. Oh, en hebben we er nog een paar? Ik heb ze geleend en ik heb mijn pantoffels aan met eigen gebreide sokken. Musical- en operettekoor Le Rigolo viert met deze Alversteden-productie haar 10-jarig jubileum. Een grote musical, skreun en componeert door artistiek leerster Martina Hilarides. Zo'n 2 jaar is deze koorcoach onlutsen om de skasters jongens wat nou in heger plan te tillen. Martina opereert vanuit de stilte van het pittoreske Giethoorn. Want je hoeft net per vast in Dokkum of Bethlehem te wezen om de sfeer van de tocht treffen te kennen. Martina begon haar loopbaan als celliste. Ze werkte met het Radio Philharmonisch Orkest en het Radio Symfonie en Metropoolorkest. En ze had een zangpraktijk. De laatste 10 jaar had ze haar specialiseren in klank, luid, timing en regie. Landelijk adviseert ze een 10-tal koren en jouwt ze aan huis, zang en celloles. De Overstedentocht is een populair en onsprekend onderwerp. Maar nou bestaat het gevaar dat het publiek in dit jubelier zodanig wel genoeg kluners, wekken en bewijzen tjen sjoen had. Nou, ik denk het niet. Het is een leuke musical geworden. Het is ook een feest voor het koor. Die bestaat nu 10 jaar en de Elfstedentocht 100 jaar. En It Zil Heven heet dus de musical. En overal zie je ook woorden als It Zil Heven, It Zil Heven. Nou, laten we met z'n allen maar een groot jaarfeest van maken. Hoe vaak ga je nou een Elfstedentocht online? Totaal 40 keer. 40? Dit uit oude ronde hier, die nu 40ste. 3 keer per fiets, 8 keer rijden rond, maar succes. En 2 keer rijden maar succes. U 3 naar Predens. Het stik, ja, het is een fleurig stik. Het is een heel oor stik dan, nou, er zit van alles in. En je moet er verschrikkelijk op je quivive wijzen om weer op die kleer te wijzen voor een oren scène. Wat de tekst betreft heb ik mij zeer laten inspireren door mijn man. Die natuurlijk de Elfstedentocht al 3 keer geschaatst heeft. Dus die had het over klunen en allerlei andere dingen. Van nou ja, in Bolsward en zo. Als je denkt dat je er bijna bent, dan moet je nog ver. Die inzinkingen die de mens heeft als hij het schaatst. Ik heb het helemaal naar het koor toegeschreven. Iedereen heeft ook een stemtest gedaan, waarbij de voorkeurligging heel duidelijk werd. Dus niet te hoog, niet te laag, zodat iedereen lekker kan zingen. Dat betekent wel dat de sopranen in deze musical op sommige momenten iets lager moeten zingen dan ze anders gewend zijn. Want operettemuziek is altijd vrij hoog. Dus ze kunnen eigenlijk dit jaar, iedereen kan op relax gaan. Zodat er genoeg tijd is om ook het acteren aandacht te geven. Dat acteren en zongen tegelijk, hoe gaat dat? Nou, dat valt niet mee hoor. Gek doen. Wel oefenen. Ja. Wil altijd wel. Maar we zijn al meer dan een jaar bezig, joh. Nee, dat is hartstikke slim. Als we klunen, Ja. dan ben we in beweging. En Ja. als we zongen, dan staan we stil. Oh, dus je hem dan net beide tegelijk? Nee. Er zit wel een soort Proefje van Martina, hè? Ja. In dit geval is het een musical, dus het is een totaal theaterproductie. Waarbij je dus echt het samenwerken gaat beter leren. Het acteren, het loskomen in houding en beweging. En we zullen zien dat als alles zo samenvalt, dat je in dit jaar daar meer ruimte in hebt gekregen. En als je dus volgend jaar weer operette gaat zingen, dat je dus met die ruimte en de losheid van bewegingen weer in de operette ook weer hoger kan komen.
In het stuk hebben we naast reetriedersavonturen ook cultuurhistorische elementen uit de Alphensteden een plak kregen. Dus ik heb op een gegeven moment aangegeven, nou, in die stad moet er iets spannends gebeuren. In die stad iets vrolijks, iets geks. En de koorleden hebben teams gevormd, die zijn op zoek gegaan. En die hebben mij allerlei dingen aangeleverd. En daaruit ben ik gaan kiezen. En dan kon je ik aanjagen, ik wil ouder wat donsje, ik wil ouder wat jongen, ik wil ouder alleenig jongen, ik wil ouder in een groepje jongen. Dus ze probeert dat iedereen een beetje aan bod komt. En zo werd het stuk ik van jezelf. Ja, van iedereen. Ja. West, zuidwest van Ameland, daar ligt een kolkje diep. Epke is onderwijzer en zongt in fjouwerkoren, waaronder een shantykoor. Hij shot wel wat in de muzikale leerling van Martina. Dus we hebben ik alles vregen bij Chanticoor. En dan helpt zij uit meest meer dan oren dat kennen. En wat had ze meer uit jou hellen? Meer uit mij hellen. Vrijheid. Gewoon domme gewoon. Plezier. Plezier. Veel plezier. Dat eerst net, het plezier dan. Ik wel, maar op een oren manier. Ja. Martina helpt het beste in u naar boven. Absoluut. Het zal hevig om juster in try-out in Sint-Niek. De première is op 28 februari in Snits. Zocht voor de oren speeldata op een website.